Dit zijn de eerste 250 schapen van schaapherder Tineke Kams uit Venray die worden gevaccineerd tegen blauwtong. Kams laat de komende tijd bij alle kuddes een prik zetten. In totaal 1200 schapen en lammeren. Nou, dat is de eerste. Nou, trek de champagne maar open. Heeft er iemand champagne bij zich of niet? Dat was voor mij inderdaad ook wel een champagne moment. Maar ja, ik ben blij dat we kunnen beginnen. Ja. Het vaccineren in Venray is het begin van een flinke klus voor de veearts. Schrijf jij het op? Zij moet 28.000 prikken hebben gezet voordat het buiten te warm wordt en de knut weer actief wordt. Aan de ene kant voel je wel die haast, want je denkt van ja, het is nu fantastisch weer. Hè? De knuttenpopulatie begint weer te komen. Want als je weet dat die knutten er zijn, dan weet je ook dat er een grotere kans is dat als er ergens virus zit, dat het zich verspreidt. Blauwtong treft vooral schapen. Ze krijgen hoge koorts, zwellingen en een blauwe tong. Ongeveer 3/4 overleeft het niet. Vorig jaar stierven landelijk zo'n 40.000 schapen aan de ziekte. Limburg werd gespaard. Ik was wel bang dat het zou komen, zeker ook omdat ik bij collega-herders en schapenhouders tegenkwam wat er allemaal gebeurde. Ja, dat was niet prettig. Eind april kregen veeartsen van het Rijk toestemming om koeien, geiten en schapen te vaccineren. Nu is er ook in Limburg mee begonnen, hopende dat het Spaanse vaccin de knut en daarmee het blauwtongvirus buiten de deur houdt. We gaan het zien. Dat zal het... 100% zekerheid is er niet, hè? Dat denk ik niet, nee. Maar ik denk dat we dat geen van allen durven te zeggen, of ja, hardop uit kunnen spreken, omdat het natuurlijk een nieuw vaccin is. Het vaccineren kost de Venrayse schaapherder zo'n €10.000. Geld dat ze nergens op kan verhalen. Er is geen potje. De verzekering doet daar ook niks mee. Dat is inderdaad een beroepsrisico, of hoe noem je het dan? Ja. Ondernemersrisico. Maar ja, het is goed voor de dieren. Ja, zeker. Ja.